Goedendag, we zijn vandaag weer op de markt en vandaag gaan we mensen vragen over het koken. Wat vindt u zoal leuk om te koken? Indisch eten. Ja, Indisch eten. Ja. Dat is niet zo van de Nederlandse keuken. Ook wel hoor. Ja, ook een stampot is lekker en boontjes en zo. Maar... Ja. En bestelt u ook wel eens dingen? Niet zo heel vaak. Nee. Nee, wel een keer Chinees, maar verder eigenlijk heel weinig. Ja, dus niet zo van de thuisbezorgd en nee, dat soort dingen. Nee, dankjewel. Nee. Houdt u een beetje van het koken? Van koken? Ja. Ja, zeker. Ja, u bent degene die het kookt in huis? Of, ik kook zelf. Ik ben alleen thuis, maar ik kook altijd zelf. Ja. Dus, ik heb wel eens momenten dat ik denk van, ik ga naar buiten en ik koop een zak patat. Ja. Dus maar dan besluit ik toch maar op zelf te kopen. En, heeft u ook een favoriete eten? Ja, ik heb favoriete eten. Maar dat is vrij ingewikkeld. Oh, hoezo? Dat is een gebakken tong Walewska. Zo, nooit van gehoord. Ja, maar dat is heel lekker. Dat zijn de gedraaide tongfilets. Ja. En daar zit zalm in. En daar gaat de witte wijnsaus over. Zo. En die serveer je dus met verse worteltjes en met aardappelpuree. Nou, dat klinkt lekker. Ja, nee, maar ik zou bijna zeggen, kom eens langs. Hou je een beetje van het koken? Ik vind het leuk. Ja? Ja, hoewel ik het wel te weinig doe, maar ik vind het wel leuk. Dus woon je nog bij je ouders dan? Of, ja. Dus die koken vooral? Ja, alleen ik moet wel zeg maar verplicht één keer in de twee weken moet ik wel ook gewoon koken. En wat kook je dan als je moet koken? Lasagne vind ik wel leuk. Oh ja. Pasta, ook gewoon een beetje de makkelijke dingen, maar soms probeer ik ook wel wat anders te doen. Ja, nou dan. En wie van je ouders kan het beste koken volgens jou? Oeh. Mijn stiefvader, denk ik. Ik heb zeg maar gescheiden ouders en dan mijn stiefvader, die kan wel heel lekker koken. Ja. En wat kan hij heel lekker maken dan? Ook lasagne kan hij heel lekker maken en ook van die aardappeltjes uit de oven met zeezout en dat soort dingen, zeg maar. Ja. En houdt u een beetje van het koken? Het moet, hè? Ja. Dus niet zo'n fan ervan? Nee, maar wel van, laat ik zeggen, gezond eten. Dat doe ik wel. Dus bestelt u ook veel dan of dat nooit. Juist dan niet? Echt nooit. Nee, dus echt altijd nooit. Koken? Ja. Dus, wacht even. ik heb een vriendin, ik ben niet getrouwd, ik heb een vriendin. En zij kookt ook wel eens. Dus. Ja, oké. En kan ze een beetje goed koken? Perfect, dat is mooi. Ja. Dat is mooi, dan kunnen zij dus ook wel wat koken als je gezin hebt. Ik doe net alsof ik het heel slecht doe en zij heel goed. Dan doet zij het vaker dus. Precies. Ja. En wat kookt u dan zoal? Van alles. Gewoon standaard. Niks bijzonders. Of dus niet heel veel. En dat soort dingen. Ja, oké. Okay. Ja, dus vooral de Hollandse keuken, zeg maar. Ja, de Hollandse keuken. Ja. En wat vindt u dan het lekkerste keuken om te eten? Goeie vraag. Ik vind alles lekker. Ja. Ik eet relatief veel sla. Dat vind ik heel smakelijk. Ja. En het is ook heel gezond. Ja.